De werkloosheid neemt de gilt ta, de huizenprijzen zakje en het tal faillissementen breekt records. De Friezen worden er net optimistischer van. Maar liefst 48% denkt dat het komende jaar hier nog minder wordt. 51% verwacht dat het hetzelfde blijft en maar 1% verwacht het verbetering. Ze zeggen dat het beter wordt, maar ik geloof het niet in. Hoe is dat net? Het ziekenfonds is veel te duur. Dat kan toch niet zo? Ik verwacht niet dat die direct weer beter wordt. Dat we nog wel een jaar, 2 jaar aanmodderen, om het zo maar te zeggen. Alles wordt duurder. En mensen die niet zoveel geld hebben, die gaan achteruit. Directeur Jansen van de Kamer van Keephandel schrikt van het sombere beeld. Als je naar de cijfers kijkt, dan is er natuurlijk reden voor somberheid voor mensen die dat treft. Maar het overgrote deel van de mensen heeft werk, houdt werk. Alle signalen wijzen erop. Hè. Ook de aantrekkende vraag in Duitsland, onze belangrijkste exportmarkt, ook voor Friese bedrijven van belang. Dan denk ik toch echt dat we het diepste punt gehad hebben en dat we, zij het heel voorzichtig, weer omhoog gaan kruipen. Uit het onderzoek van het opiniepanel docht ik blikken dat haast 70% geen betrouwen had in het zittende kabinet. Dus wel uitgeven en bij de burger uitknijpen, dat is geen goede zaak in ieder geval. Nevens de Kamer van Keephandel binnen de extra bezuinigings van 6 miljard die het kabinet trof vieren wil, levensgevaarlijk. Vooral in een fase van voorzichtig herstel van de economie. Als je juist in zo'n fase sterk gaat bezuinigen, heel sterk gaat bezuinigen, bovenop al wat al gebeurd is, ja, dan helpt dat zeker niet om de economie uit de slop te krijgen. Want wat zou dat betekenen? Nou, dat zou betekenen dat die economische groei dus niet wordt aangejaagd. En dat betekent dat dus het langer gaat duren voordat we die hele kleine groeicijfers weer kunnen vergroten.